Aleluia. Aleluia. Nós por assim é angel nan die Senhor canta conosco noite. Wij konden voelen dat de engelen van God samen met ons zongen. Para que riba na mitabata tembla. Hier staande was ik aan het trillen. Minha sinte poder de Espírito de Deus dentro sua casa. Ik heb de kracht van de Heilige Geest gevoeld in zijn kerk. E com awe nós ta confia. En dat wij vandaag vertrouwen. Conosco cada lo recebi elenga na de Espírito Santo. Riba nós de nome de Jesus. Dat wij in ieder de gave van de tong zal ontvangen. Amen. Amen. Ok. Agora que nós que invitar a hermana Janine. Nu willen we zuster Janine uitnodigen. Para cápsula de saúde. Voor de capsule van gezondheid. Alexis? We roepen broeder Alexis Mariana naar voren. Okay. Oh ja, sorry. Me desculpa. Sí. Boa noite, hermano. Goedenavond, broeder. Boa noite na cada ene presente, boa noite. Goedenavond aan ieder hier. Nós estamos contentos, boa noite. Zijn we blij vanavond? Nami wak mang di turende Laten ko we de contento, handen boa zien noite. van een ieder die blij is vanavond. Gloria a Deus, gloria a Glorie Deus. aan God. Mi dame da sumamente contento. Ik ben ook heel blij. Boa noite a toca nami pa por presentar na Romanang parte di nos cápsula de saúde. Vanavond heb ik de eer om het gedeelte van gezondheid te brengen. E a noite nós também papia enquanto de nutrição. En vanavond gaan we spreken over voeding. Qual tá die dokter nang di saúde. Welke de dokter is van de gezondheid. Ayer nós atende acaba enquanto de nami wa Kiko nós atende ayer. Gisteren hebben we gesproken, laat me weten over De nos wat we hebben cápsula de gesproken. saúde, Kiko nos papia di Waarover hebben we ayer. gisteren in het gedeelte van gezondheid gesproken? Sossego, de verdade? Ja, rust. Sumamente importante. Heel erg belangrijk. Nós atende diferente coisas enquanto de sossego. We hebben verschillende dingen gehoord over de rust. Nós mira quão importante sossego tá. We hebben gezien hoe belangrijk de rust is. Nós mira e effecto nang di sossego ribe Wij- corpo humano. We hebben het fact gezien van de rust op het menselijk lichaam. Que men di sossego tá di vital importância. Dus rust is van vitale De belangrijkheid. facto eta parte di In feite, parte di recept qua bing direct voor de shit. het is een recept gelijk gekomen uit de Que hemel. men di ora ku nos papia di dokter nang aki di saúde. Als wij spreken over de dokters van gezondheid, Nós não estamos papiando de algo que rende a frame hinca de outro. praten we niet over wat de mens heeft samengesteld. Sino essa aqui da é sistema of a recept de Deus mesmo. Maar dit is over het recept van, of het systeem van God zelf. E a noite nós também papia over die outro die dokter nang qualta nutrição. En vanavond gaan we spreken over de dokter voeding. Ok, a noite se me puntrabo, na me começar a promessa aqui. Als ik vanavond u vraag, laat me u zo een vraag stellen. Nós também lesa algo que não é sumamente importante. Wij zullen hier iets lezen dat heel belangrijk is. O mensagero do Senhor tá bisa nós dengue boeki testimonies for the church tomo 5. De profeet van God zegt ons in getuigenis voor de kerk, deel 5. Tene bom que tá bisa. Luister goed wat het zegt. Hopi maneira nang pa praticar e arte di cura. Er zijn heel veel verschillende manieren om zeg maar genezing te praktiseren. Ok? Pero eta bisa tem quanto maneira ku sheluta probar. Maar hoeveel manieren zijn er die de hemel beproeft? Tem solamente maneira ku sheluta aprobar. Er is maar één manier dat de hemel beproeft. Anteora se tem maneira ku sheluta aprobar. En als er één manier is, maar één manier is dat de hemel E beproeft. ora kiko die outro maneira nan.
En wat zeggen we dan van die andere manieren? Wak bom kiko ta e manera ku Dios ta aproba. Kijk goed wat de manier is dat God beproeft. Eta bisa e remedi nang di Dios ta e agente nang simple di botica. De genezing van God zijn de medicijnen die simpel zijn van de apotheek. Nos dei? Zijn we daar? Kika ta bisa precisamente. Nee, wat zegt het? Exact. Eta bisa kuta e remedi nang kiko simple di naturaleza. Nee, het zijn de medicijnen van de simpel van de natuur. Kulonobira peso pa e curva. Dat geen gewicht zal hebben voor het lichaam. Ni debilita e sistema door di su propriedad nang poderoso. En ook niet het systeem zal verzwakken zo zijn kracht. Air, Lucht. agua puro. Agua puro. Lucht, puur water, Limpieza. schoonheid, Dieta correcto. een correcte dieet, Vida puro. een puur leven. Y confianza firme en Dios. En een vertrouwen, sterk vertrouwen in God. Ta remedi nang pa e falta di qual. Zijn de medicijnen, Que pa falta di qual. ja, Hopi of miles está muriendo. waardoor heel veel of duizenden sterven. Ja? Dus com outra palavra, Dus met andere woorden, lo que ku e gente tin mester dije, wat de mens nodig heeft, ja? Nota e costan ku ta debilitar su curva. zijn niet de dingen die zijn lichaam verzwakken. Nota e costan ku ta forma peso ribe sistema. Niet iets dat gewicht zwaar lijkt op het lichaam. Ja? Si nota e agente nang simple di naturaleza. Maar de simpele agenten van de natuur. Antopa falta di nang. En omdat deze ontbreken, Miles ta muriendo. sterven er duizenden. Okay? Sin embargo, ta bisa e remedi nang aki ta saliendo for di moda. Desondanks, deze medicijnen gaan uit de mode. Pa sobra nang uso hábil ta requerir trabalho ku ene na nota aprecia. Want hun werking, die goed is, bewonderen de mensen niet. Ok? Anteta sigibisa, aire fresco, exercício, água puro e lugar limpo e duche, tá den alcance de tur rende e com pouco gasto. Schone lucht, schoonheid, puur water en al die dingen zijn dingen die mensen nodig hebben en die ze kunnen gebruiken zonder veel kosten. Quanto sen bota paga pa luna, pa vos verzekering tur luna? Hoeveel geld betaalt u aan ziektekosten elke maand? Hoop in, verdad? Heel veel, ja? Por Dios está duna nos aqui nanang God geeft ons hier algo que uno está acessível tur caminho. iets dat voor iedereen bereikbaar is. Ja? E bonotin que paga, bo bisa quase nada pe. En je hoeft haast niet veel te betalen ervoor. Ok, agora, me tá compreender que nós tem papo de nutrição, bota por exame, ok, pero me tio passa Albertijn, sim. Je zegt, we gaan over voeding spreken, maar ja, ik moet langs Albert Heijn gaan. Anto Albertijn ziet een prijskaartje maar aan het doen, verdad? En Albert Heijn heeft een prijskaartje eraan. Ok. Kiko ta nutrição. Wat is voeding? Tio ene po exame, we noite kiko ta nutrição. Kan iemand me zeggen wat voeding is? Niemand. Tio ene? Ok? Cambia mi slide para mim. Ok? Kiko ta nutrição. Wat is voeding? Nutrição ta. Voeding is, Yes. Ok? Wak bom? kijk goed, Acto de proveer en nutriente necessário para cada cel de curva. het is de nutriënten die we nodig hebben, Voedingsstoffen. voedingsstoffen die we nodig hebben, Oké. die essentieel zijn voor ons lichaam. Para a cel não por funcionar apropriadamente. Zodat de cellen goed kunnen functioneren. Pero botin também alimentação. Maar je hebt ook voeding. Ok? Então alimentação tá simplesmente é acto de comer.
En voeding is de acte om te eten. Agora gami puntrabo un cosa we noche. Ik vraag u nu iets vanavond. Mi por come of mi por alimentar sin guardo nutri? Ik kan eten zonder gevoed te worden. Ja. Awo mi por nutri, mi por guardo nutri sin come? Ik kan alimentatie krijgen zonder voeding. No, toch? Nee. Dus, nós temos Dus, duas coisas. we hebben twee dingen. Uno, Eén, para nós por guardo nutri, nós mester alimentar, om gevoed te worden moeten wij eten. nós mester come, Wij moeten eten. pero está possível Maar het is ook que mogelijk nós tá come sem guardo nutri. dat wij eten zonder gevoed te worden. E esse aí nota é intenção. En dat is niet de bedoeling. Para nós por ter bom saúde, Om goede gezondheid te hebben, nutrição tá de vital importância. zijn voedingsstoffen heel erg belangrijk. Nutrição tá indispensável. Het is, je kan het Ja? niet weglaten. Antobra se nós tá diz come para come En als we alleen maar eten om te e eten, nós não tá paga atenção com nossa guardo nutrição of não, en we kijken niet of we de voedingsstoffen binnenkrijgen of niet, nós está cometendo error grave. dan maken we een heel grote fout. De como me tá assim? Waarom zeg ik dit? Laat me diz do nabo voorbeeld. Laat me je een voorbeeld geven. Por exemplo, para tripa não eigenlijk voor funccionar bom, Dat je darmen goed kunnen functioneren, tem 3 mineral que o mester contener of o tripa não mester contener. zijn er 3 mineralen die je darmen nodig hebben. Natrium, magnesium, Natrium, magnesium o kalium. en kalium. Dat 3 mineral que o tripa não mester DJ. Dat zijn 3 mineralen die je darmen nodig hebben. Sin não, Zonder die 3 mineralen, digestão lo nota possível. dan is de verwerking niet mogelijk. Que men com outra palavra, Met andere woorden, o sistema não por quebra lo que cuba alimentar het systeem kan niet afbreken wat je hebt ingenomen, para o corpo por aproveitar DJ. zodat je lichaam profijt van kan hebben. Nós temos junto comigo? Ja, begrijpt u dit? Vitamina tá outro voorbeeld. Vitamine is een ander voorbeeld. Para sombra, mas nós mesmos entende o nome vitamina, Zoals we de naam horen, vitamine, dat significa letterlijk een mina ng di vida. betekent letterlijk de mine van het leven. Sin vitamina, Zonder vitamine, nada não tá funciona. dan functioneert niks in je lichaam. Nós temos comigo? Begrijpt u Que dit? men die nutrição tá indispensável. Dus voeding is heel erg belangrijk. Anto para nós por guardo nutri, Om gevoed te worden, e alimentação me se dá de tal maneira que eta provee e nutriente na. dan is het belangrijk dat het eten dingen bevat, zodat wij gevoed kunnen worden. Ok? Qual De é três coisas voedingsstoffen. importantes? Qual é três coisas importantes? Wat zijn de 3 belangrijke dingen die we hebben gezegd? Diz bulles aqui rato para mim, bro. Ja? Três classificação de alimento essencial. 3 belangrijke delen van voedingsstoffen die wij Ok? nodig Nós hebben. temos Wij hebben, lo que nós te chama koolhydraat, wij hebben koolhydraten nodig com vet. en vet. De caso aqui não tá aportar que mendi na warmte, na is in Holandês. Ze zijn toegewijd aan warmte E energia para corpo. en energie voor het lichaam. Na die dois lugares nós temos proteína. Ten tweede hebben we proteïnes, Aí weet eiwitten, que tá build up e tanta reparar dingen corpo. die het lichaam repareert en opbouwt. E nós temos água mineral, na vitamina, na celulose que tá regular o processo na die corpo. En we hebben water, mineralen, vitamines en cellulose die het lichaam voedt. Denki verhouding is aqui nang meseta com outro. In welke verhouding moeten deze dingen samen zijn? E me vai puntar um beijo aqui algo sumamente importante. En ik vraag u straks iets heel erg belangrijk. Volte para mim. Volto. Não vi sabe como não abutede. Pero Zeg lá me niet, ik heb het diz, niet gezegd. é plástico, dinges denge, Dinges. rancho denge,
Er is een plaatje met een rondje Color erin. blauw. Blauw. Entende? Mire, mi no slide op. Oké, pero lagami disbi sabe gewoon ku boca. Laat me het aan u vertellen. Den een verhouding correcto In een correcte verhouding e curva ting mester di 80% koolhydraten. heeft het lichaam 80% aan koolhydraten nodig. 10% proteïna, 10% eiwitten, eiwitten 10% di vetten. en 10% vetten. Agora, Dus nu. tem algo que está sumamente peligroso como ita mira, opiende, ela vira vibe mais grande mês de último tempo. Ik zie iets dat heel erg is geworden de laatste tijd, dat een vibe is geworden onder de mensen. Quanto de nós na kidenang ave noche ta pratica keto dieet? Hoeveel van ons hier vanavond praktiseert een keto-dieet? Nós aí tende de keto dieet. Hebben we gehoord van keto-dieet? Keto dieet is een dieet Keto-dieet is een dieet que praticamente eigenlijk eta excluindo que koolhydraten die praktisch een beetje koolhydraten weglaat en to bevet nang te subi. en je vetten worden meer. Dus laten ons bisa si nos wake verhouding Als we naar de verhouding kijken van deze dingen, 75% te vet, 75% bestaat uit vetten. ja? Anto sobrana lagan nos bisa nang parte e proteína e koolhydraten 5%. Koolhydraten is dan 5% en de eiwitten worden dan ook verdeeld. Oké. Kiko te peliger De rest. eigenlijk DSC. Wat is het gevaar van dit dieet? Paso wak. Prome, hopi die celebrities na kumisata propaganda e dieet Want in het begin heel veel van die beroemdheden hebben deze dieet Anto gepropagandeerd. kita pasa, nos meta mira, Reclame ervoor gemaakt. ora ku celebrities na nga sun kos, tu rende te volk. En we zien dat als deze mensen deze dingen reclame voor maken, dan volgt iedereen het. Want het die zijn kong, belangrijke pasobra, beroemdheden. Tu rende ke baha biranechi. Waarom doen we dat? Omdat iedereen mager wil worden en mooi zijn. Pero nota puntra ku tabaha gezond. Maar men vraagt zich niet af, val ik af op een gezonde manier? Kiko e culpa eigenlijk te usa como brandstof normalmente. Wat gebruikt het lichaam normaal als brandstof? Koolhydraten, dat bedoel? Koolhydraten, ja? Die qual 40 para 55% mesterta vezes. En waarvan 40 tot 45% vezels moeten zijn. De facto, In feite, tem bacteriën nang, dembo tripa nang, er zijn bacteriën in je darmen kuta biba, riba, koolhydraten. die op koolhydraten leven. Anto e bacteriën nang aki, En deze bacteriën nang taf die vital importancia Zijn- pa salu overall. zijn belangrijk voor je algehele welzijn. Ja, que men di ora kunang nota hanya lo qual kunang ting mester Dus als ze niet krijgen wat ze nodig hebben, nang ta die off. Nang ta muri. gaan ze dood. Anteori kiko te consequência. En wat is dan het gevolg daarvan? Dia consequência nang ta Een van de pa gevolgen sobre e bacteria is, nang aki nang ta traha direct in contacto com o immuunsysteem, por exemplo. want deze bacteriën werken direct met je E immuunsysteem. immuunsysteem po funccionar ore optimal? Kan je immuunsysteem optimaal werken? Nee. Nee. Anteori kita pasa En wat gebeurt er dan? gente e ora e con noting proteção de seu sistema imunológico. En iemand dan die geen bescherming heeft van zijn immuunsysteem, Eta destinada para bira malo, is hij voorbestemd om ziek te ja, worden. para eta bira vulnerável para Want todo hij- tipo de coisa. Want hij wordt gevoelig aan alle andere dingen. Ja, que mendi mirumanang sima, Dus broeders en zusters, geliefden, no pa sombra batende ta zona bom eta nifica que ta bom. niet omdat je hebt gehoord dat het goed klinkt, is het ook goed. Dios a estabelecer, vai back para mi broer. Dios a estabelecer foi na princípio alimentação correto, God heeft vanaf het begin het correcte voeding gezet, ja, kuta essencial e apropriada para e rende por raia e nutrição apropriada.
Zodat de mensen No, Arib. de voeding die geschikt is kunnen krijgen voor hun geschikte lichaam. Ja, de boek de Génesis capítulo 1 versículo 29. In Genesis 1:29 Wak bonki ko Dios aduna como alimentación na gente foi principio. kijk goed wat God gegeven is als voeding voor de mens vanaf het begin. Eta bisa y Dios avisa, mira, En God heeft gezegd, kijk, mi aduna boso tur mata kuta carga simia kuta riba e superficie di terra. ik heb jullie alle groen gegeven dat zaad draagt, Ja? dat op de gezicht van de aarde is. Y tur palu den cual su fruta e simia ta cinta, En in elke vrucht waarin in de fruit ja? Mi aduna boso esaki como comida. het zaad zit dat ik jullie gegeven heeft als eten. Romanang stima ting ora mita ya un impresión ku gente ta pensa ku nanting minyo idea nan ku Dios. Soms heb ik het idee dat mensen denken dat ze een beter idee hebben dan God. Wak Dios aduna cosa ki, God heeft dit gegeven, pero nang ta pensa ku no, nang ta sla esaki over, maar ze denken we slaan dit over, bute para un canto, aan de kant zetten anto pensa ku turcos ta bay salibong. en denkende dat alles goed zal eindigen. Guess what? En raad eens, Wak un mundo ku nosta biba den kijk jeti. naar een wereld waarin wij leven. Vooral denge parti ku nosta biba kinang. Vooral in het gedeelte waarin wij leven. Den westen na kinana. In het westen waarin wij Ting leven, malesa nang ku otro caminda nang noting. zijn er ziekten waar in andere plekken er niet zijn. Bosaku nang as yung estudio na China, Weet u, ze hebben een studie gemaakt in China. mitinge buki e tambe. Ik heb dat boek ook. Kolmo mitine untu kumya woreki. En ik heb het ook bij mij. E buki akiyama the China study. En dit boek heet De Studie van China. Inanga si onderzoek riba algun grupo nang of hindi nang for example in nang guta biba na China ding area nang merienda bisa area nang rural. En ze hebben onderzoek gedaan op Chinese mensen die in buitenwijken Ja, wonen, kaya di laganosia mele woreki platteland. platteland. Ja, e grupo nang na Afrika kuta biba ding mesmo environment tambe. En ook met mensen in Afrika die in dezelfde omgeving leven. E lo que kunang amirata En wat ze hebben ontdekt is, pasobra e hende nang aki van deze mensen, nang not adventista di 7 dia, ze zijn geen Adventisten, de zevendedagse Adventisten, pero nang ta sige e alimentación aki. maar ze volgen deze voeding. Not in cancer, Er is geen kanker, not in diabetes, er is geen diabetes, not in hende ku presión alto denge area nang er zijn geen mensen met hoge bloeddruk Ibota in dat puntra bomese gedeelte. ora e. En dan vraag je jezelf af, Di kom. waarom? Eta un conosta bisa, eta un coincidencia nosta kere? Is het een toeval, denkt u? No. Pa sombra. Nee. Wak. Omdat Sinting e conhecimento ku nosting awe. zonder de kennis die wij vandaag hebben, Nang ta praktika lo que nosta basila pa praktika. praktiseren zij wat wij twijfelen om te praktiseren. Y kiko ta pasa, En wat gebeurt er dan? nang ta cosechando e bendición. En hun oogstende zegeningen. Bosa kiko ta tristo, Weet u wat triest is? ora kubotende, Als je hoort, tal rumang adventista tin cancer. die en die broeder of zuster heeft kanker. Y e cose abira asina común. En dit is gewoon geworden onder Tin ons. algo robes kunos. Er is iets dat verkeerd gaat met Y e ons. cos kutin robes kunos. En het verkeerde met ons Ta desobediencia na lo cual ku Dios establece. is ongehoorzaamheid aan wat God gevestigd heeft. E alimentación aquí. Deze voeding Ta un alimentación. is een voeding Ku si nosta papia di conosta visa un nivel di pensa di un nivel mental más allá. als wij het hebben over een hogere staat van onze mentale staat, Un nivel físico más allá. een hogere staat fysiek,
viva ribe poder di maleza. Boven de kracht van ziekte te leven, Nothing otro caminda kubopokana. dan is er geen andere weg dat je kan wandelen. Dios aduna nose. God heeft ons deze gegeven. Mi tempo acaba. Mijn tijd is voorbij Y nos tengo para aquí na. en we moeten hier afsluiten. Okay? Que Dios bendicionanos ricamente. Dat God ons rijkelijk mag Y zegenen. mi te espera mi romana estima. En ik hoop, mijn broeders en zusters, Que geliefden, nos portuma Dios su instrucción na serie. dat wij Gods instructies serieus kunnen nemen. Ora ta trata nos culpa físico y nos culpa mental. Als het gaat om onze fysieke en mentale leven. Mas dank hier, irmã Alexis. Dank u wel, broeders Alexis. E me está seguro que nós, hoop que nós estamos ser parte aqui por assim, é DJ. En ik weet dat heel veel van ons die dit gedeelte niet wist, Ik nu konden het leren. E que o Senhor ajuda nós para nós por aplicar isso aqui também de nos vida. En dat de Heer ons mag zegenen om dit in praktijk te brengen. Amém. Amen. No momento que me queira chamar para este time, para ser nós por cantar junto. Ik roep dit preesteam naar voren, zodat wij samen kunnen zingen. Nós também seguimos com a cantiga 88. Wij zullen lied 88 zingen. Lagami canta e poder. Laat mij over de kracht van God zingen. Sim, langan para nos cantar. Laten wij opstaan om te zingen. Lagami canta e poder qua turco sacrea. La magna antigo y firmamento allá. Mi que canta Dios su saber, cuta cuida turcos, luna ta depende de y estrella nan también. Mi que cante bondad de Dios cual en la tierra pa su palabra en la turcos existir e maravillan de Dios nunca por ti un fin si ribatera mi mira o cielo contempla turmatanan y flornan también turta demostrar turnubianan y tempestad nan turta declarar tur criatura nan Señor di bota depende y una parte nos bobos nos portende. Amém. Amen. Nós tá volvemos cantar nos cantica tema, para ser nós preparar nos mês para nos bandem e predicar. We gaan weer ons themalied zingen, zodat we ons kunnen voorbereiden voor de preek. Cantica 604. Lied 604. Nos nossa é hora. Wij weten het uur niet. Nossa é hora com Cristo tá vindo, aunque se anda, tá missa e tá cerca, lo he bem cumplir, su promesa precioso, ora sí, no
la salvación y revelación del Señor su palabra. Cada profecía te muestra el juicio. Ora sí nos etabi sea clara y vigila etabi. Aleluya, aleluya, etabi de nubia, cu gloria risultata. Ora sí nos lovar y reza un lampina encendi, trae espera de ora Cristo vini. Canta y goza. Canta y goza. Espera-nos recompensa. Espera-nos recompensa. Ora sí.